Nou, wat we hier dienen hebben is alles inrichten deze dag zodanig dat ieder specialisme dat in dit ziekenhuis onder slag is, toont wat hij alle hier kent. En ik moet zeggen, als je dan zorgt naar alle specialismen die hier hebben, dan is dat een heel compleet pakket van zorg wat de Sinjonsberg levert. Dat is best vergelijkbaar natuurlijk met Orenziekenhuizen. In die zin zijn wij heel compleet dwaande en leveren wij hele goede zorg. En ook zorg die het heel snel bereikbaar is voor de mensen. Hè? Je kunt hier altijd binnen een paar dagen eigenlijk te lonen. En daarmee proberen we ons natuurlijk ook te onderscheiden van de Orenziekenhuizen. En de bezoekers die hier komen, kunnen die bijvoorbeeld echt overal zien? Kunnen die in elke keuken even een kijkje nemen? Ze kunnen eigenlijk vrijwel overal zien natuurlijk. Aan de andere kant is het zo, hè, daar werd wat kritischer voor van zwaar gaan. En werd ik patiënten lezen, daar kunnen ze natuurlijk net te lonen, maar dat is logisch. Maar verder hebben we eigenlijk gast alle plakken van het ziekenhuis hier. En ze kunnen ook zien hoe het op een gegeven moment bijvoorbeeld een kniescopie uitgevoerd wordt. Nou is het net zo dat er dan een echte patiënt leidt, werd een kijkoperatie in de knibbeldienst wordt. Maar dat doen we dan middels een zogenaamde fantoom, een soort van pop. Hè, werd ze trouwens heel goed zien kennen hoe zo'n operatie nou eigenlijk in zijn werk gaat. Nou, dat is toch heel nieuwsgierig van mensen natuurlijk. Wat wil je precies uit deze Iependij wijhellen? Nou, wij willen vooral het ziekenhuis tonen aan de mensen. Hè. Wij willen graag zien dat wij hier een hele product te bieden hebben. Het is natuurlijk zo dat in de oude tijd mensen toch het idee hebben, ja, wat gebeurt er nog in dat ziekenhuis? Gebeurt er eigenlijk überhaupt nog wel wat? Wij griepen deze dag aan. Om zien te laten hoe volle als je wel net te dwan is en wat hier alle hier gebeurt. En wat mensen dus te lonen kunnen met alle problemen en vragen die ze hebben. Ja, want ondanks alle soms wat negatieve berichtgeving in de media is en bloot dit een levensvatbaar ziekenhuis. Dit is een levensvatbaar ziekenhuis waar wij geloof in hebben, waar we hut aan werken om dat echt toekomstbestendig te maken en dat je het slagje.